Oké, nou welkom allemaal bij het Fiscushuske. Wij gaan dit jaar voor het eerst eigenlijk met kinderen en ouders, grootouders, het Wad op. 2 keer per dag komt het water hier omhoog, hè? Als wij hier gaan lopen en we blijven hier staan, zouden we allemaal moeten gaan zwemmen. Zo hoog komt dat water hier. Maar we gaan dus nu echt op de bodem van de zee lopen. Dit is van een mossel, de schelp van een mossel. En die kan je eten, hè? Eigenlijk als je het Wad op gaat, moet je blijven bewegen. En als je vast komt te zitten, kan je ook dit doen. Dan doe je zo je voetjes naar achteren, dan draai je zo en dan kom je los. Hoe gaat het? Het gaat niet zo goed. Nee? Wat gaat er net goed? Dat ik vast zit in de modder. Is het zwier? Ja, Ja. ja. Maar vind je het nog wel leuk? Ja, ik vind het nog wel leuk. Al die schelpen die ik heb gevonden, dat vond ik heel erg leuk. En je moet een beetje zo doen, een beetje zo schaatsen. Een beetje zo glijden. Ja, dat is hem. Woe! Woe! Wat vind je ervan? Leuk? Je bent helemaal smarig. Ja. Maar het vind je wel leuk? Ja? Oh. En maak je het wel van Beppe? Ja? Ja, vindt Beppe en ik nog wel leuk? Allerbest. Ja? Koud? Ja? Oké, mijn voorstel is om eigenlijk terug te gaan, omdat er wat kindjes koud zijn. En ja, dat willen we niet. We gaan deze weg terug en dan gaan we naar het museum en dan gaan we lekker de warmte in. Oké. Ja? Dan moeten we jou achterlaten, dat is heel naar. Ja, kom. Hoppakee, ja. Nou, dit hebben we gered en dan je andere voetje nog. Hey, blijven lopen nu, hè? Ik heb weer zo'n 2 mossels aan elkaar. Oh! Oh, dit... Kom. Ja! Wat gebeurt er nou? Dit is even. Mooi dagje uit, ja wel. Dat wel. Jij zit er ook al helemaal onder, Joanne, hè? Ja, juist. Of een baksteen meeloopt. Zo zwaar is het. Ja. En wat vond je het leukst? Ik denk wel gewoon wandelen hier. En de feitjes. Ik ben hier nog nooit in geweest. Mama Beppe is wel eens helemaal naar Schiedeligkook, helemaal naar het eiland gelopen. Helemaal zo. Ja. Nou, dat slag het dus Sjoerd net, hè? Nou, hoe gaat het? Goed? Maar Beppe net, hè? Nee, Wat hier Beppe hier? die je vallen. En heeft Beppe wel even geholpen? Nee, ik ben gewoon verder aan. Wat vond je het leukst? In de modder lopen. Want mijn zusje doet mijn Beppe een beetje. Die zit er helemaal onder. Ja. Dat ik. Ja, maar het is toch een modderbroek, dus het is toch een regenbroek die vies maar wordt. En Paak helpt hem net. Hoe is het voor Paken? Nou, hartstikke mooi. Ja? Ja. Ze ben wel... Het is wat drukker dan ik in de gaten neem, maar ja, dat lijkt misschien ook gewoon omdat, nou ja, dat zei die vrouw ook al, het water weer wat heger dan verwachten. Maar die band, dat is prachtig. Ja, hè? Hey, je moet even met de jeugd in de vakantie even wat doen. Dan leren we in de krant, hartstikke mooi. Ja. Ja. Nou, lekker smarig. Ja, nou het valt me minder woord aan. Maar de jeugd, maar dat gaat erbij. Hè. En we drinken aan een bakje koffie en we gaan op een bakje patat en de jeugd bent daar verder. Nou, zo. Ze laat je het. Snap je net? En nou? En nou ja, ik weet niet wat we nou hadden. Eerst nog wat uit, denk ik. En dan een bakje koffie, dacht ik.